Wat is het lekker warm, hè? Het is echt heerlijk waar hier in Jout. De zin is kind, lekker warm. Brutte meesten hier in de stad, hè? Echt gezellig. Als ze hem op F4.6 of zo, dan gaan ze hem op staan. Oh, dat is mooi. Ja, dat kan wel. Hallo, goeiedag even. Meestal meer vrolijk alweer, ik ken het al. Echt al meestal gaan zin te praten. Heerlijk. Nou, dan hebben we even zin in de stad. Geweldig. We zitten een man met een autopech hier. Dus we hebben zin wat er nog aan is hier. Goeiedag meneer. Wat nou een auto steken? Nee, niet stek. Wat is er ook nog aan? Het is altijd te maken, koelvloeistoflekkage. Ja, want ik zie hier een flinke... Ja, koelvloeistof. Wat is cool voor ze? De radiator steken. Nee, dat weet ik niet. Moet ik nog even zien. Dat is een krekkenbeurt. Oh ja, nou moet knap lullig. Ja, heel lullig. Ja. Vooral met de camera erbij. Ja, nou ja, kan gebeuren. Ja, het kan gebeuren. Ja hoor. Dit wordt nog een auto voor zelfs, toch net? 2001. Oh. Dus valt wel met. Wat moet er ook gebeuren, denk je? Joh? Wat je zei? Kijken waar de lekkage vandaan komt. Bijvullen, weer aanzetten en kijken wat eruit vloeit. Maar is dat net olie? Wat is dat? Nee, koelvloeistof. Koelend. Ah ja, oh, ik dacht ik denk je olie bij de film. Maar... Nee. Nee, koelvloeistof. Nee, dat zou wel heel raar wezen. En wat is het nog voor auto dan? Seat, Cordoba, een Cupra. Die hebben allemaal goede auto's, toch? Ja, absoluut. Absoluut. Blokje is goed, alleen de rest eromheen gaat al een stuk. Of rijd die auto wild? Nee, valt mee. Sportieve auto moet je sportief rijden, hè? Die passen wel goed met die kleuren bij de bus. Die ben ik een beetje geel. Jawel, daarom. Dat hoort bij het stadje, hè? In Cambuur. Alles hoort bij elkaar. Maar je laat je er nou wel om, dus je bent op zich net heel... Nee, het gebeurt. Ja? Wat nou de ANWB bel je? Nee, ik maak alles zelf. Oh. Ja, ik ben wel lid van de ANWB hoor, maar dan moet er wel heel wat ernstig aan de hand wezen. Maar nee. Waarschijnlijk gewoon een lekje met de koelvloeistofslang. Van een slangetje die lekker is, maar ja, dat kan ik zelf wel maken. Dus, Hoe kom je nou bij dan? Als ik gewoon bijvult en dan risico staan in hoe staan? Nee, ik vul hem nu bij. Ik start de motor weer en dan ga ik eerst kijken waar er koelvloeistof uitkomt. Waar de lekkage zit. Kan ik het dan eventueel gelijk verhelpen? Dan verhelp ik het gelijk. En anders inderdaad is het even zien een gaatje waar een opening is. Wanneer er een beetje rust is op de dik, dan snel naar huis. Want ik moet nog een klein stukje Cambuurplein. Dus dan ben ik ook thuis. Dus, Ik ben hartstikke thuis natuurlijk, ja, dat scheelt erbij. Ja, dat scheelt weer. Maar ja, ik hoor dat het er zuid komt, dan je hoort er nog aan. Nee, klopt. Ik hoorde wel een plofje. Dus wat dat gaat, ja, of het is hopelijk een slang die eraf is geschoten. Maar dan zou het makkelijk wezen, er weer op, schroeven en weer klaar. Maar ik ben benieuwd. Ik ben benieuwd, hè. Wacht je dan? Je ook in een auto starten dan? Nou, nog niet. Ik moet nog een beetje koelvloeistof er even bij doen. Dit is nou op, dus ik zal even zien of ik nog meer heb. Ongelooflijk is. En dan gaan we starten. Ja, inderdaad. Dat is een hele motor hier, gaat er hier. Een Cupra, maar dat is gewoon een soort van speciale uitvoering of zo. Extra snel of zo. Ik ga het. Maar is het een extra snelle uitvoering dan verder of dat net? Het is de Cupra, het is de sportuitvoeringen van de Seat. Kijk, In een snelle auto? Ja, wat is snel? Wat is snel? Tegenwoordig standaard, dan halen ze uit een 1.3'tje al vermogen van 180 pk. Dus dat, en het is tegenwoordig allemaal licht, maar het is een 1800. Dus 243 pk, standaard 156. 243 pk? Ja. En standaard 156, dus stage 2 plus getuned. Dus Ongelooflijk, hè. Maar wat zei ze? Seat dit er niet meer? wat zei hij? Seat bestaat niet meer? Wat zei ze nou? Nee, het is geen Seat meer, het is Cupra. Oh, je nog een Cupra natuurlijk. Ja, oh, is dat al hier? Dat is elektrisch en het is geen Seat meer. Seat is er niet meer. Dat wordt... Maar je dan ook in een elektrische auto gaan? Nee, dus... Als net een betaling denk. Nee, dat ook niet. Nee. Hoe film nog weer een bier en dan weer gaan? Ja, ik film er een beetje bij. Ik had nog wat koelvloeistof en dan gaan we weer starten en lopen, denk ik. Ik ben benieuwd. Ik ben starten en lopen, dat zie je dan. Ik weet niet wat er gaat lopen of ik koelvloeistof op de man. Dat is maar bij de put in elk geval, dat scheelt. Ja, dat scheelt wel. Je ligt bij de put, dan kan ze de koelvloeistof in de put in. Zo, je vult een biermachine, dan gaat er. Ik kan heel wat liters in, denk ik. Zit er nou? Heb je nog flink bijgevuld? Ja, dat zie je wel, ja. God, ze dikke, ja. En gassen maar wij. Vol gas hier wij. Dat mag maar net, denk ik. Nou, gelukkig op deze positie. Hè? Gelukkig hier. En niet Ja, voor de als- stoplichters. Nee, zo, nee, dan koert je gewoon... Was die crack? Ja, wist. Nee, het is niet paard. Dan was nog trouw ook nog. Ja.
De luchtfilters ook wel. Nou, dat zou ook wel komen, denk ik. Nou, ik wens je gewoon een soort succes, hè. Dank u wel. Hè? Kom vers gehoord. Ja, dank u wel, hè. Succes. Hoi. Het is hier het Max zijn laatste stage daar. Max die zit achter de camera. Je kan hem net zien, maar... Nou ja, hier door de camera. Hey, goeiedag. Wat heb je in de hand? Mag ik zien? Wat is dit voor plant? Dit is een gele walstro. En die had kocht hier op een markt. Er was een man die had al je inheemse planten. En die kist een keerpje zelf in de tuin zetten. Doe ik even nog in de tuin zetten? Die wil ik inderdaad in de tuin zetten. Doe haast een tuin? Ik ha een tuin, daar ben ik heel gelukkig mee. Maar oorsprong kan ik een balkon of zo. Of in een potje, het kan overal. En wat hoogst dat er uitkomt dan? Nou, het wordt gewoon zo'n hele mooie bloem. Ik vind bloemkes heel belangrijk. Ik hoop dat er oren wat meer bloemkes komen. Dus ik denk, nou ja, dan ga ik mooi een bloemke. Dan voeg ik wat daar. En vlinders jokken en bijen? Ja, er komen kevers op aan, dus dat is iets minder leuk. Maar het is vast echt goed voor de bijtjes. Ja, Wat voor kevers dan? ja, dat weet ik net. Mij kevers? Of van die andere kevers? Van die glimmende dingetjes, dus wel. Ik heb geen idee. Fruitvliesjes, nee, dat is wat anders. Nee, die willen we net ha. Ja, leuk. En we 6 0 jullie oud ergens in de tuin? Nee, ik ben in Dokkum. Dus ik ga in Dokkum daar zitten, ergens. Ja, Wat doe je? Nou, succes. ja, je mek. Dankjewel. Fijn idee. Ja, hetzelfde, hè? Heel goed zien, hoi. Ja, het is echt stiert helemaal maar in de tuin waren te wijzen, hè? Hoe bliksem, jongen, wat niet idioot, joh. Die zit er wel een keer in, of net? Wat de? Dat is niet op video. Nee, dat kan tegen die net, die man. What the fuck, hé? Ik had even omzien. Het blijkt inderdaad dat die scooter heel tegen mijn ideaal riet. Ik weet eigenlijk net wat die persoon die had. Ik ga mijn beurs voor me nog. Ja, en mijn telefoon heb ik nog, dus daar weet ik net om te doen, maar... Hoe gewoon heel erg tegen mijn ideaal riet, denk ik. Is het Ja. Oh, denk erom. Oh. Hallo meneer. Hoe is het met jou? Goedendag. Goeiedag, hè. Hoe is het met jou? Ja, goed. Ja, waar ben je onderwijs uit daar? Ik wil even onder fietsen. Rij je een mooie fiets. Ja, toch? Wat is het voor fiets? Is het echt custom build? Ja, is traumatie voor me maken. Zo'n ook wel los of zo, wat is het? Ja, ik heb 2 kapotte fietsen. En mijn maat die had een flexpak en lasapparaat en zadwanden. Ja, inderdaad. Ja, maar hier is een soort van, ja, wat voor model is het eigenlijk? Wat op mama dwerg. Wel een handige maat dus. Ja, hij is helemaal op mij opgebouwd, zeg maar. Dus op mijn lengte. Die is echt op je arm zitten. Ja, precies. Helemaal perfect. Oh shit, want ik zie wel een pakje eraan, nog, maar dat is net heel dol. Meestal heb ik mijn rugtas erop. En dan is dat gewoon mijn rugsteun, zeg maar. Oh, saai, ja, weet je. Ja, een normaal zadel erop dan? Of, Ja, gewoon een normaal fietszadeltje. Dus, dat is heerlijk, joh. Vernuftig. Maar wat een lange ketting, joh. ja, geweldig, toch? Extra schakels erop. Oh, ik nog? Is ik een schakel? Nee, dat net. Maar er zit extra tandwielen op, zodat ik gewoon lekker licht fietst. Oh, zo, ja. Achter een heel liedje. Ja, dat is Ja, voor mij ja. normaal, denk ik, hè? Ja, en uiteindelijk met dat wiel komt in die oren voorvorken, zeg maar. Ja. Dus dan komt er wat heger te zitten, komt er nog een heeg stuur op. Maar ook mag nog komen. Dat mag nog komen. Dus, Hier is nog net in klaar. Nee, het is een projectje van pas 2 weken later, dus Zadwande. Maar nou wel tevreden? Helemaal tevreden. En nog leuker dat jouw actie komt. Ja, nou, ik leuk dat dit zien komt. Video's, dus Oh ja? geweldig. Nou, best, nou, leuk, joh. Nou, mooi fiets, hè? Maar ben je zien hoe het er fietst. Ja, nee, je fietst geweldig, dus Ja, dan ben je zien, ik wil hem zien. ja, nee, helemaal prima. Dan ga ik weer verder. Ja, joh, hey, dankjewel, hè? Hoe het zien, hè? Ik zet binnenkort wel op YouTube, denk ik. Ja, joh, zeker. Nou, fijne Succes, dag ja, nog. hetzelfde, hè? Hoi. Hoi. Ja, hallo, hoe is het met jou? Mag ik je wat vragen, mevrouw? Wat? Mag ik je wat vragen? Ja. Ja, jij zijn de fiscale vlogger, dus ik denk maar jou maar even, maar. Ja. Net? Wat is het? Wat? Wat zie je dit weekend, man? Nee, ik kan geen Fries. Ook in je Fries. Ja, doei. Oh, lekker ijskoos, een bliksem. Wow, zo hé. Ja, we zijn een hele bewonersgroep. Wat zei je? We zijn met een hele groep weg. Van het verzorgingshuis. Ja, ze denken wel al deze ei. Ja, die bent al even zelfs. Oh, nee. Ja, ik heb gewoon honger. Ik wil 2 ijskoos op bieden. Iedereen je haast horen. Ja, want iedereen je fiets natuurlijk. Ik bedoel, maar je raakt net waaien. Dat is eigenlijk net handig. Dat staat er ook eens toch? En als je hier een vervolgende macht 4 stutten in de fietsen, ja. Hallo, goeiedag. Maak je wat vreten, mevrouw? Hoe gaat het met jou? Goed?
Wat zie je dit weekend, man? Werken. Oh, ja, maar je moet werk? Ja, zeker. Oh, Jerk, hè? Dat bij de NAVO-top, maar ook heel veel politiemensen net daar. Hè? Komt er ook mensen nog van de auto die daarheen beginnen? Dat zal even eerst wezen, ja. Ja. Mooi, dank u wel. En succes bij het werk dit weekend. Bedankt. Kom maar eens hier weg. Oké, goed zin. Lekker trouwens. Deze man, ik geniet echt een van de zinnen hier. Zuster hoor, die man is echt een genietje. Goeiedag meneer. Je geniet een van de zinnen? In het Nederlands of in het Fries? Ik spreek het Fries. Oh nee? Nee, ik kom uit Frankrijk. Hè? Dus er staat een opgave om Nederlands te praten. Oeh, je komt uit Frankrijk? Ja, ik kom uit Frankrijk. Oeh, je komt uit waar komt u nou uit Frankrijk? Het zuiden, Provence. Orange. Orange, hoor, daar heb ik wel eens van gehoord inderdaad. Ja. Is dat van Avignon of niet? Zo'n beetje André, hè? Ja, we spreken ook wel Frans, hè? Ja, het moet wel, hè? Staat op ons paspoort, dus ja. Wat brengt u hier in Nederland dan? Ik woon in Nederland, ik werk in Nederland, ik heb een gezin in Nederland. En ik ben ook vrijwilliger bij het Fries Museum, dus ik moet er 5 minuten weg. Dan moet u weer aan de slag. Ja, ik moet aan de slag. Ja, dit is een beetje meer het Zuid-Franse weer natuurlijk. Ja, en het is niet mooi weer in Zuid-Frankrijk op dit moment. Oh nee? Nee. De laatste weken is het heel veel mooier geweest dan in de Provence. Dus prachtig toch? Ja, zeker, heerlijk. Hoe vaak komt u nog in de Provence dan? Ja, 2 keer per jaar bij de familie. Gezellig. En jullie zijn van? Wij hebben een YouTube-kanaal, de Frieske Vlogger. Ik heb een YouTube-kanaal, maar ik zei het. Frieske Vlogger. Nou, dan wil ik graag... Fries, we praten vaak Fries. Ja. Je praat dus geen Fries? Ik ga het leren. Oh ja? Ja, dat vind ik wel. Ik ken een beetje nu de geschiedenis van Friesland en ik word steeds meer verliefd op dit stuk Nederland. Oh ja? Ja, echt waar, echt waar. Ik heb net een boek, De Friezen, gelezen. Echt een prachtig boek. Ja, en dan voel je echt wat het is om uit dit stuk land te komen. De geschiedenis, ook, nou de invloed misschien niet, maar wat dat betekent heeft ook voor andere delen van Europa. Prachtig. Dus je bent echt onder de indruk ervan? Ik ben zeer onder de indruk. En dat de Fries is vrij, is een pleonasme. Dat heb ik intussen geleerd. Dat Fries betekent vrij. Dus. Nou, mooi om te horen, dank u wel. Ja, graag gedaan. Nou, en succes nog even bij de bioscoop. Ja, bij de bioscoop, ben ik dan bij de bioscoop en bij het museum? Nee, bij Slikum Films. Ja. Prachtig. Ik hoop dat jullie ook af en toe gaan naar de bioscoop. Heel af en toe. Was vorige week nog in Groningen, bij Camera heet dat. Ah, okay. Bij Black Bag. Oké, ook mooi. Ook mooi. Nou, ja. Nou, succes. Nou, ja, tot ziens, hè? Plezier. Ongevaar. Onzien. Danny Deal, dan zit je direct weer. Danny Deal. Het is te mooi waar voor de markt? Nou, op zich is het precies goed weer voor de markt. Dus ja, je hebt natuurlijk wel een heel mooi gezegd, vrouwen bloot, handel dood. Maar het valt nog mee vandaag. Dus, ja. Vrouwen met kleine bleken nog. Die zijn net niet bloot genoeg zodat de handel neervalt. Nee. Instort. Ja, precies. Ja. Dus, en kan je nog kampioenen net? Nou, kijk, kampioen nog niet direct natuurlijk. Maar ze doen wel de play-offs mee. En dan zijn het finales die ze spelen. Maar zitten ze nou in de play-offs dan? Kunnen ze nog zeg maar, om de play-offs spelen dat ze naar de Eredivisie te gaan eventueel? Ja, zeker. Absoluut. Ja. Ja. Dus er is hoop. Hoeveel wedstrijden er nog? Wanneer? Afhankelijk van de stand zijn 2 of 3 wedstrijden zijn. Dus ja. Hoe heger was het eindig, hoe minder wedstrijden dan te spelen om uiteindelijk in de Eredivisie te komen. Als ik me niet vergis, dan als je wat hoger in de ranking staat, dan kan je tegenstander overslaan. Dus ja. Vergis u niet, hè? Want dan kom ik weer om. Ja, precies. Nou, als ze maar winnen, dat is het belangrijkste. Hè? Dus, ja. Gewoon winnen die hele tijd. Nou ja, goed, dat zou het mooiste zijn. Niet even Cambuur, maar voor Leeuwarden en omgeving. Ja, dus ja, we gunnen het Cambuur van harte. Dus, nou, kijk je. Ja, nou, goed om te horen. Ja, nou, succes hè, met de handel die nog. Jullie met de uitzending. Ja, dankjewel. Ja, we zullen weer vinden. Ja, dankjewel hè. Oh, je een stekjeskeepje. Wat winnen dit? Is aardbeien, choco, tomaten. Wat gaan we nog meer? Hoi. Ja, goeiedag mevrouw. Hoi. Net gaan fotosprinten nou. Nee, net bij. Ik zie tomaten, ik zie aardbeien, maar die middelste, het ben je maar net als denk ik. Nee, dat ligt er wel op. Nee, dat is citroenmelissen. Citroenmelissen. En die eronder dan, daar heel wel? Dat zijn ook gurkenplantjes. De meesten die nog keepje dan, van die stekjes en net? Ja, nou dat eert hè. Meestal denk ik, mooi waar. Even struin in de tuin. Oh, dat kan je wat voor mij nemen. Ja. En die die zijn ronde tomaten. Dat ben gewoon tomaten dan? Dat ben gewoon tomaten. Ik heb vleestomaten, cherrytomaten.
Grienen, ja. Als je een vegetariër bent, dan ken je ook vleestomaat niet, hè? Nou, dan mag ik even in het wittenboekje, dat weet ik net. Sorry, heel domme vraag, denk ik, hè? Nee, Maar dat goed. maakt het mooi toch? Wat speellevend. Je komt uit Jestrum, toch? Ja, wist. Ja. Hoe is het in Jestrum op het start? Nou, droeg. Ja, lekker droog als een woordplank. Ja, Het is droog, hè? Ja. Ja, we gaan bijnaam als sneeuwskeppers, maar sneeuw leidt er net. Nee, een mooi plekje, joh. Mooi rustig. Maar ik heb wel het café tegen in Jestrum. Ja, dat in het hoors. De Phoenix, weet je, Phoenix, toch? Phoenix, ja. Herrezen. Phoenix, wat zei je? Phoenix? Phoenix. Herrezen uit de brand, hè? Ja, de mevrouw die wordt oud, lees ik in de kranten. Dus het is aan gebeurd. Het is al hier zo dicht. Ja, wie hotel, ja, hotel, maar dat is... Maar waar maak je nog in dan in Jestrum? Nou, het is beloofd, dat wordt hem... Ja, er is geen café meer. Nee, Schoelenburg is ook al dicht. Kijk, Schoenbar zit er bij de Breger eerst. Die is ook dicht, en een wijnhuis worden. Ja. Ook met de cafébuurs in het dorp het café ook al dicht. Ja, maar schijnbaar is het net meer de tiert voor cafés. Nee, jammer, toch? Het had zijn charmes. Dat rijdt je weer kwijt. Maar we hebben WhatsApp, hè? Oh, WhatsApp, ja, dan geef ik eens al tussen zetten. Dan loop een blik bier hier, merk ik WhatsApp, maar dan hoor niet. Ja, heel gezellig. Ja, dat is het. Illegale kroegen, misschien wel illegale kroegen we beginnen. Ja, nou, maar dat moest bijna eens een keer bespraten. Van, nou, waar doen we dat dan? Wij kennen nog een goede illegale kroeg en er iemand van afweert. Nou, dat. Dan moeten we klanten hebben. Ja, dat wordt wat. Nou, best. Nou, super, joh. Ja, succes in Jestrum in elk geval. Dankjewel, je bent bedankt. Ja, kom goed. Fijn weekend. Ja, hetzelfde, hè? Want jij, hè? Hoi. Hoi. Dankjewel. Oh, machine, wat had die mevrouw ook krijgt? Wat hij ook krijgt, mevrouw? Wat hij ook krijgt, mevrouw? Wat hij ook krijgt, kocht? Oh, eieren, Japanse braadmix en een stukje schimmelkaas. Oh, dat wordt een gezellig weekend. Ja, dacht ik ook. Een feestje dit weekend. Nee hoor, gewoon lekker eten. Nou, super. Welke radio is dit? De Fieske Vlogger. Oké, nou. Oh ja, ik ken je wel, ja. Oh, nou, mooi. Succes, hè? Nog een weekend, hè? Hondje, ja, dank je. Hoi. Hallo, maar je had koud? Ja, beetje. Je had koud? Koud? Ja, koud. Ja. Cold. Ja, ik heb koud, ja. Ja, maar de sun is shining. Ja, niet zo, maar lekker, weet je. Ja. Maar ja, het is toch, dat ik denk van, begint u niet te zweten? Nee, weet je, ik ben niet geboren, weet je, de koud, weet je, daarom. Waar komt u vandaan? Oud-Azië. Sorry? Oud-Azië. Ja? Ja. Goed? Ja, dat is goed, ja. Dank u wel. Ja, dank u. Ja. Ontjen, hè? Ja, fijne dag. Ja, hetzelfde, hoi. Nou, ik zie u heeft van die koptelefoon op, maar dat is van die koptelefoon, die zit niet helemaal in je oor, toch? Nee, precies. Dan krijg je het geluid via het bot aan de binnenkant van je oor. Ja, dus het is veel prettiger, want je hoort gewoon andere omgevingsgeluiden. Dus dat is handig. Maar is dat geluid dan wel mooi? Ja, nou ja, ik luister veel podcasts, dus niet zoveel muziek. Want dan, dus dat is wel anders, ja. Ja. Het valt wel op, hè? Het zit er inderdaad een beetje voor. Ja. Nee, ik vind het heel comfortabel. Dus ik hou niet zo van die dingen in mijn oor. Dus ja. Was dat het? Ja hoor, zeker. Ja hoor. Nou, fijn weekend. Ja, dank u wel. Jo. Hoi. Oh, is wel een gezongen broodjes ook om komkommer. En een beetje kaas. Ja, inderdaad. Ja. Je bent sportman? Ik probeer dat wel een beetje te zijn, ja. Ja, klopt. Ja, wat voor sport beoefent u dan? Ik heb 18 jaar lang triathlon gedaan. En ik zit nu wat meer in het ultrasporten. Dus de lange sportmomenten, zeg maar. Ik kom wel bekend voor. Was jij die persoon die ook nog zo'n recordpoging heeft gedaan, of was jij dat niet? Nee, ik heb de Elfsteden triathlon gedaan. Ja, dat is zoiets toch? Want, ja. Ja, 200 kilometer zwemmen, 200 kilometer fietsen, 200 kilometer hardlopen. Serieus? Dat heb je echt gewoon achter elkaar gedaan? Ja. Dus 600 kilometer, eerst 200 kilometer, ook gewoon 200 kilometer zwemmen? Ja, dat was eerst 200 kilometer zwemmen. Dat je überhaupt nog bent, jongen. Dat is toch ongelooflijk. Nou, het heeft wel even geduurd voordat ik weer helemaal was, zeg maar. Maar ja, ik ben er wel weer aardig. Ja, want ik weet het, want ik denk, ik ken je gezicht wel een beetje. Ik had het gezien in de krant, denk ik, of zo, inderdaad. Ja, maar ongelooflijk, wat een prestatie, man. Ja, mooi, hè? Ja. En nu in trainen, ga je nu weer andere doelen dan? Of, Ja, ik heb 2 weken geleden in Frankrijk een mooie trail gedaan. Bij de Mont Ventoux. 125 kilometer hardlopen. Dus dat blijft wel een beetje mijn ding, zeg maar. Ja, dat vind ik mooi. Ja,
Wat is nou zo leuk aan om echt 125 kilometer gewoon echt helemaal naar de bliksem te gaan? Oh, ja, nou ja, inderdaad naar de bliksem gaan, dat klopt wel. Maar ja, je zit ook op plekjes zoals in Frankrijk bij de Mont Ventoux. Ja, dat is wel echt heel gaaf. Dus ja, het is gewoon mooi. Je kunt even in je eigen hoofd zitten met het lopen. En ja, bij de ene vindt dat lekker voor een half uurtje. En ik vind dat wat langer, vind ik dat mooi. Ja, ik ga er gewoon 12 uur lang of zo. Ja. Nou, bijvoorbeeld. Dat is wel mooi inderdaad, ja. Ja. Want je moet ook ongelooflijk veel trainen dan, neem ik aan. Of train je gewoon weinig en dan gewoon in één keer... Nee, maar als je op een gegeven moment basis hebt, zeg maar, dan pak je het ook wel weer heel makkelijk op. Dus ja, natuurlijk moet je trainen, maar het hoeft niet elke week in het weekend een 100 kilometer te lopen of zo. Dat kun je redelijk goed... dat is ook wat zij zegt. Ja, precies. We hebben wel een leven ernaast, zeg maar. Dus dat moet ook, dat is ook belangrijk. Ja, je moet continu eten, denk ik al een beetje. Nou, dat valt wel mee. Toevallig kwam ik er net achter dat ik nog een broodje had. Dus ik denk van, dan eet ik dat nog even snel op. Nou, leuk een keer gesproken hebben wij. Ja. Nou, hartstikke leuk. Nou, succes in ieder geval met het lopen, fietsen en zwemmen. Komt helemaal goed. En af en toe gaat er ook wel eens iemand mee achterop, zie ik wel. Die moet het liefst gewoon lekker zelf fietsen. Dat is ook belangrijk. Ja, hij heeft gelijk. Ja. Heel goed. Ja, niet te veel pamperen, hè? Nee, snap ik. Hey, nou, succes en lekker eten. Hoi. Ik denk al, ik kom je bekend voor inderdaad. Ik maak gewoon 1200 kilometer fietst, 1200 kilometer zwommen, 1200 kilometer hutron. Dat is toch wat, hé? Als ik een kilometer hut erin, dan ga ik ook kapot. Nou, dat is net weer. Ik krijg wel 10 kilometer hut erin, maar... Ja, 60 kilometer. Ik ga één keer 60 kilometer hut erin, inderdaad. Ik ben in een wedstrijdje, ik kom een beetje vertraind, maar ik kreeg ook al blessures. Want dan was het te snel. Ik echt, dat hij heel volle hut erin is, van die skinbonk, hoe heet dat dan? Van die, het is een ontsteking of zo, ik weet niet precies wat dat is. Ik hier vargt hier 10 kilometer in 50 minuten tijd of zo. Ik hoor het hier, hou ik eigenlijk net zo. Ja, dat ga ik dan ook de bier houden. Maar... En dat bij een rokersconditie, hè? Een rokersconditie, een rookstuk nog, hè? Ik ben een roker, joh. Dat is nog knapper dus eigenlijk, hè? Ik rook zelf, ik kan naar de bliksem en dan heb ik nog hut erin. Ja, dat is fantastisch. Dan gaat het een goede basisconditie. Dat is nog jong, hè? Dat is nog niet 20. Dan kan je de hele wereld nog horen, jongens, dat is 20 best. He? Hallo mevrouw, mag ik jou wat vragen? Ja? Je bent een groot fan van Stranger Things? Ja, klopt. Wat spreekt u daar aan? Sorry, ik spreek geen Fries. Wat spreekt u aan in Stranger Things? Wat maakt die serie nou zo leuk? Dat het gebaseerd is op een daadwerkelijk bordspel. Het is op een van de allereerste versies van Dungeons & Dragons gebaseerd. En dat is iets wat ik zelf ook speel. Dus daardoor vind ik het heel interessant. Dat wist ik helemaal niet. Dit is gebaseerd op een bordspel, de hele serie? Ja, de monsters die erin voorkomen zijn ook monsters die in de eerste versie van de game zitten. En in het eerste seizoen zie je ze ook het bordspel spelen. Dat is echt wel lang geleden voor mij dat ik het eerste seizoen heb gezien. Ik heb het laatste seizoen ook niet meer gezien. Maar de eerste en de tweede volgens mij wel. Maar, Dit jaar komt het 5e seizoen al. En ook het laatste seizoen daarmee. Vol anticipatie en spanning zit je dus te wachten. Ja, klopt. Wanneer komt het dan? Ik geloof deze zomer. De exacte datum is nog niet bekend. In spanning afwachten dan maar. Ja, klopt. Hopelijk wordt het niet zoveel uitgesteld als GTA 6. Nee, hopelijk niet. Nou, super. Ja, dat zou het zijn. Hey, dankjewel. Geen probleem, fijne dag. Veel succes met Stranger Things als het weer uitkomt. Ja, hetzelfde. Hoi, hey Jen. Hoi. Ja, laatst had je dus ook al in interviewd bij de Olympia tent, hè? Om even te vregen over de Olympia's. En het schijnt dat de Olympia's hier beter binnen dan bijvoorbeeld in Vietnam. Dan weet ik, ja, in Vietnam is het. Hallo mevrouw, mag u het vragen? You already interviewed me. Oh, yeah. Yeah, you already interviewed me. Yeah, I already talked, so I thought maybe it's the same. I am, yes, I am that person. Every week you come here for the Olympias? Not really, yeah, I would say so, yeah. Come here. Because my sister, she saw the video with you in it, and she said, "Oh, it was such a nice girl. With everything was so well." Oh, thank you, thank you. How do you like it in Leeuwarden so far? It's a pretty chill city, I would say. Maybe if they have more activities, it would be nicer. But just small cities. So. And where are you from? I'm from Vietnam. From I don't know. What's the capital of Vietnam anyway? It's Hanoi, but I'm not from Hanoi. I'm from Saigon, Ho Chi Minh City. So it's like the main city, like a big city in the south side. So you're used to like a big city? Yeah, I would say so. Leeuwarden is like a small city. Yeah, but it's good for studying, so not too much thing around that distract me, so. Yeah, that's also, of course, the truth. So
not too much activities. Yeah, I don't know, but I'm gonna get used to it. I'm already get used to it though. And what are you going to do this weekend? Nothing. Totally nothing. Totally nothing. Yeah, usually, Sit and study. usually I just go to another city, but I don't think we're gonna do that this time. So. There's nothing nice to do here in Leeuwarden. You know, if you live here, it's gonna take you like half a year to do everything here. So. Enjoy the lumpia, I guess. You already had a lumpia or not? Okay, I'm gonna have it. Okay. Are you gonna post this? Maybe. Are you gonna post this? Yeah. Why? You already posted me last time. Yeah, but people liked it, so. Okay, thank you. Never change your winning formula. Sorry? Never change your winning formula. Okay, thank you. Okay, I'll see you. Right? Thank you. Sorry. Yeah. Hallo, Paris Saint-Germain. Ja, hoi. Ja, in de finale toch? Ja, toch. Paris Saint-Germain gaat die finale winnen, inshallah. Oh ja, zeker ja? Ja, tuurlijk. Wij hopen dat... is niet gevaarlijk. Is easy. Wij kunnen lekker winnen in die finale. We gaan gewoon die kampioen halen. Nee, jij niet. PSG bedoel ik, ja. Jij niet? Nee, ik niet. Wij voor best voor Barcelona. Barcelona is ook... Hij vindt het gewoon Barcelona leuk, maar Barcelona is gewoon weg. Jammer, jongen. Ja, gewoon. Ah, ja, maar Inter was beter, hè? Inter was veel beter. Nee, PSG is veel beter. Martinez. En Barça nummer 1. Ousmane Dembélé gaat 3 scoren. 3 zelfs. Ja. Oh ja, wat er ook weer. Nou, kom maar in, jongens, wat even zien wij. Je stehen voor de Olympia's. Oh, waar dat? Hoe? Tanna? Tanna, ja. Bijzonder naam, jongen. Tanna? Zeker. Komt niet hier vandaan, nee. Waar komst wij dan? Ik kom uit Arem. Arem? Ja, wat is dit nou weer, hè? Nou, Tanna, hallo. Zeker. Hoi, hoi. Ja, kijk, ik gevoel had ik een gesprek al jij er gewoon. Hebben we al gedaan. Oh, ja, ik zou hier in de kamer en doen, dat is weer gek. Ja. Tanna, uit Arem? Uit Arem. Hij komt eigenlijk Noord-Holland, maar Friesland is toch wel een beter plekje. Ja, hè? Zeker. Veel leuker. Wat is er mis met Noord-Holland dan? Saaie mensen. Ja, ze praten erg raar. Zeker. Hier niet. Nee. Totaal niet. Nee, ik kom Fries. Zeker Fries. Fries is een mooie taal. Waar is er wel Fries kan het? Ik versta het wel. Dat wel, gelukkig. Moest je het net leren? Ik wil het wel leren, ja. Het lijkt wel interessant, ja. Dat zeker. Mooi taal. Een tattoosje gewoon. Ik heb een mooie tattoo, ja. Ja. Zeker. Het is mijn sterrenbeeld. Oh ja, wat is dit dan? Tweeling, wat is het? Raad eens? Ja, ik zit even te zien, jongen. Ja, jongen, als laatste idee. Het was net de wand trouwens, maar... nee, ik weet het niet. Kreeft. Oh, kreeft. Dit is nog een kreeft? Dit is geen kreeft, nee, maar... het teken van een kreeft? Wel het teken van een kreeft, ja. Oké, kreeft. Wanneer ben je dan geboren als een kreeft best? Juli. Juli, dan ben je een kreeft. Want ik ben een waterman volgens mij. Goeie. Hoi. Ik ben een waterman. Ik ben in januari geboren. Januari. Niet zoveel verstand van sterrenbeelden, maar ik weet dat dit mijn sterrenbeeld is. Dus ja, ja, dat het een kreeft is. Ja. Nou, we zullen in het kantoor dan, we zullen weer even naar binnen. Wat is de vraag dan? Wat? Jimbe. Dit weekend wat? Wat is dit weekend wat? Lekker beunen. In de tuin beunen. Wie was dat? In Bons. Wat doe je dan in die tuin? Maaien, snoeien, een beetje aanleg. Dus. Moest hovenier worden? Ik ben nu hovenier in opleiding, dus mooi wat bijverdienen, klantjes oppikken. Dus als we nog in Neder gaan voor in je tuin, dan ben je de man? Zeker. Tanna uit Arem? Tanna uit Arem, zeker. Ja. Nou, ik kan het noemen onder in beeld zetten of zo. Tanna uit Arem, vooral de tuinputjes. Weet Max wel. Ja. Oké, dan als we echt naar in Neder gaat, dit flink ontbeunen wel in je tuin, dan maar bij die wijze. Zeker, dat moet je zeker bij mij wezen. Mooi goed om te weten, joh. Zeker. Want ik ga maar eerlijk zeggen, ik ga er nooit vol zin in. Dat snap ik. Heel veel mensen hebben er geen zin in. Maar doe wel. Ik wel, ik zeker. Ik heb er altijd zin in. Wat was het happen Tientje. Maakt eigenlijk niet uit. Ik doe het uit mezelf en ik vind het leuk om te doen. Dus geld speelt mij geen rol. Dus. Oh, goed om te weten, joh. Zeker. Dankjewel. Geen probleem. Succes. Waar is dit dan? Waar is je dan? Dit is dit heel dichtbij. Waar bist je? Nee, ik ook niet op camera, hè. Du bist net Tanna? Nee. Du bist? Aljen. Hoe? Aljen. Aljen? Ja. Uit Aremek? Nee, uit Gorredijk. Hè? Gorredijk. Uit de Gedik? Jazeker. Praat je ook in Fries dan? Nee, ook niet. Hé, we treffen het je net. Nee, hier vandaag niet, hè. Nee. Ja, dankjewel verder. Ja, helaas. Succes. Dankjewel. Nou, Sebastian is uw vriend met de auto is nog niet helemaal klaar. Hier zit je nog steeds. Ik ben goeie.
Hij zit er nog steeds. Nou, wie oude mee mensen, hartstikke leuk dat je pensioen had. Dan toen omheen. Als mensen abonneer dan. Nou, je bent natuurlijk al lid, hè. Dit is een officiële ledenvideo. Zo ken ik. Dit waar ik het mee, want dit zou je raad ook wel heen dat ik het net bij horen ken, in elk geval. Denk erom, ja, dan rennen de mensen op fietsen achter die. Hoi, ben je met een hoen op een baard? Ja, ik zie het, ja. Wat voor hoen is het nou? Een Franse bulldog. Wat voor bulldog? Franse. Oh, Franse. Nou, oude waar. Geweldig.